mezelf dan gezien? Of kwam ik dan alleen een ander iemand tegen? Want er klopt hier iets niet. Ik word paranoid, ja ja ja, draai maar door, ja ja ja. Lig je hier alleen? Ik maak liever geen drama, jij zegt steeds laat me maar. Waar gaat je aandacht heen? Wie zit er in je hoofd? Ik zie dat je mijn blik verdwijnt, wat zit er tussen jou en mij? Zeg me wie zit er in je hoofd? Als ik het zeg in een gesprek ben je afwezig, alsof ik praat met de muur. Je ligt nu al bij me, maar niet fysiek. Als ik je voel zeg jij